Zo, na de eerste uitsturing van uw filmpje Ik Sjog het Licht, heen we direct reactie. En we gaan een nijplakje voor. En daar gaan we nog even heen. Waar ben we hier internaat? Wij zijn een buurtvereniging onder Rode. En we zijn in deze tijd van corona dat er een heel soort net kan, maar we denken in dingen die het wel kennen. Dus toen gingen we maar de buurtbewoners betacht. We versieren de stritten mooi met stritverlichting. Bij de vorige uitsturing 600 meter, maar hel je hem dat wel? Dacht ik wel, hè? Nee, dat hellen wij net. Oh. Wij zijn correct voorbij de 200 meter, dacht ik. En wat vindt de jeugd ervan? Heel leuk! Heel leuk! Nou, wie ben je best? De groeten en een goede Christdagen. Ja, hetzelfde! Doei! Doei! Jan, er zit een mooie voorstelling bij hem in de tuin. Ja, dat had ik dan mooi maken. Ik had zelf eigenlijk net in, maar het is van dwarsbelang en nou ja, zij eerder het opbouwt. En hoe aan in de tuin? Ja? En waar ga je nog bellen? Want je zei niks maar... S'avonds hoort er een man die de rek opbouwt had mij en die werd al goed van. Wij staan hier in Ternaat, onder Oudborn. Bij de kerststal van Dwarsbelang en de activiteitencommissie van de PKN-gemeente Ternaat. En hoe komt zo'n kerststal hier samen? Nou, die wordt gebouwd door vrijwilligers. De eerste sneu na Sinterklaasintocht, na 4 december bouwen we hem op. Met wat jeugd en plaatselijke timmerman. En dan zetten we hem hier op in een maand, het hele midje. Wat kriesbeemkes erom, wat lichtjes erin. En de poppen erin. En dan is het gekleerd tot onder de kriesdagen. En wat doet zij iets nog met het dorp? Nou, iedereen stapt het even. Iedereen die kaart er even een bedel op snijden. En auto's die stap je, de winkels zitten vlakbij. Dus iedereen komt hier even langs en we krijgen helpen de complimentjes. Dat staat er wel leuk uit. En het staat er gewoon elke keer een beetje uitbreid met lichtjes en bjemkes en de poppen weer wat professioneler en sassen wat. Dus ja, dit doet wel wat met het dorp. Ja. Ze vregen er elke keer weer om van wanneer wordt de kerststal opgebouwd. Ja, nou ja, de sneu na 4 december, dan wordt er weer gebouwd. Tot, nou ja, 28 december, 29 december dit hier. En dan moet ik helaas weer opbrengen. Voor jou of voor iemand anders die wat extra licht, troost of aandacht kan. Sabe, Ja. helemaal kostje hier bij de wei. Ja. Als er wat uithellen, Ja. budget is. Dit zijn engeltjes. En dit zijn weggeef-engeltjes die meest pakken vanuit de activiteitencommissie van de Tjerken. En die kist Jan om in west van denkt van nou, die had het in deze moeilijke tijd, deze donkere tijd, had hij een lichtpuntje nodig. En er zijn 250 engeltjes maken worden, door vrijwilligers van de activiteitencommissie. Een mooi kaartje erom en een cadeautje voor iedereen. Mooi glazen engeltje. En ik mag wel zeggen, daar wordt wel aardig gebruik van maken. Vanuit de naad wens je wij, Jem, noffelijke kriesdagen, een lokkig en een zoen naar hier.